Job Cohen arriveert om 12 uur op het parkeerterrein van de AHXL. En toch nog even mooi aan het uitdelen van rozen aan het winkelend publiek. En dan uit het hele zeilschip naar buurthuis de Kobbekooi in de Wielenpalen. Dus als de verkiezings ben ik voor Haagse politici wichtig. Het zijn niet alleen maar provinciale statenverkiezingen, maar ook verkiezingen voor de Eerste Kamer. En die zijn deze keer des te belangrijker, omdat het kabinet nu geen meerderheid in de Eerste Kamer heeft. En ik hoop ook dat dat zo blijft. 2 maart dus een eikpunt voor het huidige zittende kabinet? Zeker is het een eikpunt voor het huidige kabinet. En dus ook voor de vraag welke kant gaat Nederland op. Voor Cohen dus wichtig, maar voor de bewenners blijkbaar net. Ze komen er net momachtig op aan. De Wielenpalen hier net op zoveel PvdA's rekenen. Maar in een paar minuten tijd is de Grutteseel kleer van gebroek. Sluiter was bij ons geweest en die had zei Job Cohen, die komt even in het buurtcentrum en in de wijk. Wel in het kader van die provinciale verkiezingen natuurlijk. En dan komen ze hier met een hele PvdA-delegatie. Ik denk dat... en toen hebben we even improviseerd, nou. Brengt Cohen ook een stuk van? Ik heb net al een heerlijk stuk... Ik ken hem wel aan, hoor. Zoek je wel. Wat brengt u vandaag naar een wijk als de Wielenpalen? Nou, dat is het zijn de wijken die met name ook door het vorige kabinet op de voorgrond zijn geplaatst. Omdat daar wat moest gebeuren. En ik wil nou ook zien wat er hier gebeurd is. En als ik dat zo zie, dan denk ik dat ook de investeringen die er in deze wijk gedaan zijn, dat die ook echt hun rendement krijgen. Kramer had wat wenskend bij Cohen Derloin. Hij denkt dat de visite wel wat opsmieten zal. Een beetje public relation. In Den Haag kan hij misschien zien dat wij ons gebouw eindelijk weer eens na 50 jaar wat opknappen kunnen.